Zoveel stof zeg. Hey daar. Ik had jullie niet gezien. Welkom op deze eerste aflevering van Evening Talks. Nu vooraleer dat je denkt dat het weer een stoffige, saaie geschiedenisles is, niet gevreesd. Want vandaag gaan we een epische reis maken. En naar waar? Het verre Uruk. Dat ligt ongeveer ergens in Mesopotamië. En wanneer, denk je waarschijnlijk? Ja, we moeten daarvoor terugkeren in de tijd, ongeveer naar het 3e millennium voor Christus. En hierin zullen we zien dat twee vrienden zelfs heel hecht kunnen worden. Dat er een echte bromance tussen hen kan ontstaan. En dat zelfs stieren wel eens een off-day kunnen hebben en soms wel eens een bad mood kunnen hebben. Nu ga jij mee met ons op deze reis? Zie jij het zitten om deze epische reis te voltooien? Let's go! In een koninkrijk hier heel ver vandaan leefde een man genaamd Gilgamesh. Deze man was 1/3 menselijk en 2/3 goddelijk. En hij regeerde er als een machtige koning en werd dan ook bewonderd omwille van zijn macht en kracht. Maar ergens diep in zijn hart voelde hij een leegte, een verlangen naar iets groters. No man is an island. En dus besloot Gilgamesh om die enorme leegte die hij voelde op te vullen met de geneugten van het leven. Enerzijds speelde hij de baas over de mannen van de stad door ze te overtroeven met zijn atletische vaardigheden. En anderzijds eigende hij zich de vrouwen van deze mannen, meer bepaald de jonge bruiden van deze mannen toe, en zouden we hem kunnen bestempelen als de Rizlord van Uruk. Dit Casanova-gedoe en dit haantjesgedrag was een reden tot klagen voor de bevolking, want zij waren zijn wangedrag beu. En besloten dus om over te gaan tot een volgende stap. Terwijl Gilgamesh geen enkele vrouw aan haar man overlaat, besluit de bevolking zich te richten tot de goden. Na het vele weeklagen, als ook het aanhoren van de smeekbeden die zij constant blijven opzenden, besluiten de goden om zich te wenden tot het hoofd van de goddelijke dynastie, Anu. Anu op zijn beurt vraagt hulp aan de godin Aruru, daar zij degene is die Gilgamesh vorm heeft gegeven, om een tegenganger te maken die zich met hem kan meten. Ze zouden met elkaar strijden en daarna zou de vrede tot Uruk wederkeren. Ze nam een stuk klei en boetseerde de allermachtigste reus bekleed met enkel zijn haren, liet hem los in de velden en samen met zijn troep gazellen nam hij deel aan het leven van de wilde dieren. Gilgamesh krijgt te horen dat er een wilde man leeft onder de dieren en besluit om hem te temmen, door een van zijn straatmadeliefjes te sturen. Deze deerne priesteres, genaamd Shamhat, verleidt de wilde man Enkidu en ze beminnen elkaar voor 6 dagen en 7 nachten. De gevolgen zijn echter groot, want Enkidu was zwak en kon niet meer rennen zoals voorheen. Maar hij was steeds menselijker geworden. Hij had een breed inzicht verkregen. Maar bij de dieren kon hij niet meer terecht. Ze vluchtten weg, telkens wanneer ze hem zagen. En in plaats daarvan volgt hij nu de raad van de vrouw. Eet dit brood, Enkidu. Het is nodig om in leven te blijven. En drink dit bier, zo hoort dat in dit land. Nadat Shamhat Enkidu de menselijke manier van leven had bijgebracht, wordt hij de nachtwaker van het herderskamp. Maar op een dag hoort hij van een vreemdeling het verhaal van het ontspoorde gedrag van Gilgamesh en hoe dat hij de jonge bruiden in Uruk behandelde. En besluit hij te reizen naar de stad om tussen te komen op een huwelijk. Wanneer Gilgamesh net de slaapkamer van een bruid probeert binnen te treden, verspert Enkidu hem de weg en beginnen ze hevig te vechten. Na dit gevecht, waarin het lijkt alsof dat beide gelijken zijn, moet Enkidu zijn meerdere herkennen. En raar maar waar, de twee worden BFF's. Om hun nieuwe vriendschap te versterken, stelt Gilgamesh voor om een tocht te maken, een kweeste naar het Cederbos. In dit bos, in dit woud, woont de halfgod Humbaba. Dit afgrijselijke monster teistert het woud al ellenlang. Maar als men dit beest zou kunnen verslaan, dan zou men misschien toch wat erkenning en misschien wat roem kunnen vergaren bij de bevolking. Enkidu ziet het niet meteen zitten en ook de raad van de ouderen raadt het Gilgamesh af. Maar Gilgamesh laat zich niet ontmoedigen en vol moed trekken ze samen richting het cederwoud.
En zo vertrekken de twee vrienden op avontuur. Om de paar dagen slaan ze hun kamp op in de bergen en voeren ze een droomritueel uit. Gilgamesh krijgt angstaanjagende dromen over vallende bergen, onweersbuien, wilde stieren en zelfs een dondervogel die vuur ademt. Maar Enkidu interpreteert al deze dromen als iets positiefs. Het zijn namelijk goede voortekens. Het toont aan dat zij de overwinning zullen behalen op het verschrikkelijke monster Humbaba. Onze helden betreden het woud en ze zien in de verte Humbaba, de bewaker van het cederbos, die hen meteen beledigt en bedreigt. Hij beschuldigt Enkidu van verraad en hij zweert Gilgamesh aan stukken te rijten en zijn vlees aan de vogels te voeren. Gilgamesh is bang, maar door de bemoedigende woorden van zijn vriend Enkidu begint de strijd. De bergen schudden en de lucht wordt zwart door het strijdgewoel dat zich hier tussen deze twee partijen op aarde voltrekt. De god Shamash stuurt 13 winden om Humbaba de verschrikkelijke te binden en hierdoor wordt hij uiteindelijk gevangen genomen. Humbaba smeekt om zijn leven en Gilgamesh krijgt medelijden. Hij biedt aan om Gilgamesh koning van het woud te maken, de bomen voor hem te kappen en hem als slaaf te dienen. Enkidu argumenteert echter dat Gilgamesh Humbaba moet doden om zijn reputatie voor altijd te vestigen. Humbaba vervloekt hen beiden en Gilgamesh maakt een einde aan hem door hem een slag te geven in zijn nek. Daarna doodt hij ook zijn 7 zonen. De helden hebben het monster verslagen. Ze hakken daarna heel wat ceders om en bouwen een vlot en varen via de Eufraat terug naar huis met een gigantische boom en het hoofd van Humbaba. Nadat de bewoners van Uruk hun koning triomfantelijk hadden binnengehaald, had Gilgamesh de behoefte om alleen te zijn. Maar achter het gordijn zat de godin Ishtar verscholen, die hem zat te begluren, tot ze opeens voor hem verschijnt. Ze probeert hem te verleiden, maar hij wijst de avances van de godin echter af vanwege haar mishandeling van eerdere geliefden. No toy boy for you. Na deze grove belediging, na deze afwijzing, zint Ishtar op wraak en vraagt haar vader Anu om de hemelstier te sturen. Wanneer Anu haar klachten afwijst, dreigt Ishtar de doden op te wekken die meer zullen zijn dan de levenden en hen zullen verslinden. Anu verklaart echter dat als hij haar de hemelstier geeft, Uruk 7 jaar hongersnood zal ondergaan. Ze besluit dan ook om voldoende eten en groenvoer te verzamelen om zo de stier te kunnen bemachtigen. Ishtar besloot om de hemelstier naar Uruk te leiden, waar deze een wijdverspreide verwoesting veroorzaakte. In Uruk dronk hij de Eufraat leeg in 7 teugen. Daarna snoof de stier eenmaal en ontstond er een grote kloof waar 300 mannen in werden opgeslokt. En toen hij een tweede maal snoof, werden er opnieuw 300 andere inwoners van Uruk de afgrond ingeworpen. Enkidu en Gilgamesh beraamden een plan om het dier te doden. Enkidu greep het bij zijn staart en putte het dier uit, waarna Gilgamesh de genadeslag toebracht. Na het dier was verslagen, rukten ze het hart van de stier uit en offerden het aan Shamash. Iedereen in Uruk vierde feest. Maar op het einde van de dag kreeg Enkidu een onverwachte, onheilspellende droom over zijn toekomst. Thanks for listening, guys. Hopelijk heb je genoten van dit eerste deel van het Gilgamesh-epos en zien we je terug bij het volgende tweede deel.